De mogelijke verkoop van het monument zou goed nijs wezen voor de stichting de Kanselarij. Want die is net alleen nog eigenaar van dat gebouw, maar ook van een tiental andere gebouwen, onder Turfmerk en Voorstreek, die ontnota door het Fries Museum broekt waren. Al jarenlang beziekt de stichting keepers van die historische gebouwen te vinden. En dat valt net te. Viergaande onderhandelings met de Frieslandbank bijgelijks waren door de fusie met de Rabobank plotseling afbrutsen. De belangstelling van de University Campus Friesland, een initiatief van de provincie, jouwt de stichting weer hoop. Er wordt op het moment, en dat zullen we in u zeggen, en ik denk dat alle Friesen dat vinden, een geweldige bestemming werd. Er wordt nou besjongen dat de University Campus Friesland hier net zijn plek in vinden kan. Daar wordt op dit stuit over onderhandelen. Dat wordt onderzocht dat dat financieel en technisch mogelijk is, ja. Voor de andere gebouwen van het Fries Museum, zoals het monumentale IJzingahoes onder Turfmerk, had de stichting nog geen keepers vinden kunnen. Nood het Fries Museum en hiermee voor dat gebouw betalen zil, dreig je financiële problemen voor de stichting. Want de hege onderhoudskosten van de historische gebouwen gaan wel terug. Ja, als er wel kosten maken worden en geen inkomsten binnen, dan krijg je een probleem. Maar we hopen dat het zo via net komt. De University Campus Friesland was zelfs de onkeerplannen van de kanselarij nog net bevestigen.